Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze feestelijke kerkdienst. Vandaag vieren we dat Mieke, dochter van Sietse en Anne Kruising-Garoon, en Verre Nicolaas, zoon van Oswin en Gerbrich van Baar-Roon, de heilige doop zullen ontvangen. De bloemen uit de kerk zijn vandaag voor de doopouders. We verwelkomen speciaal de familie en de vrienden van de doopouders. Na de dienst bent u van harte welkom bij het koffiedrinken in het Iepenhuis. Menzo Roon is organist en ook zullen Sietse, Anne en Gerbrich met enkele liederen meespelen en zingen. Onze lector is vandaag Evert Bruisma. Voorgangster is dominee Tietje Hipma. De collecten zijn weer gewoon tijdens de dienst. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. De dienst door de diaken zal voor de collecte nog vertellen wat vandaag het speciale doel is. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intoogslied is Psalm 133. Daar is het leven goed. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst.
En nu willen we met elkaar stil worden. We keren ons naar God en bidden om een zegen over deze dienst. En wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. We gaan zitten. Wat is het fijn dat wij hier vanmorgen zo samen kunnen zijn. Als gemeente met alle gasten die aanwezig zijn. Samen rondom de doopouders en de kinderen die vandaag gedoopt mogen worden. De paaskaars brandt hier voor in de kerk. Teken van de opgestane Heer. Zijn licht over ons leven. Zij licht over ons allen en over de 2 kinderen die vandaag gedoopt worden. En we willen hier nu een kleine kaars van verbinding aansteken, aan die paaskaars. Een lichtje dat ons verbindt met elkaar en ook met alle mensen die we hier missen in deze kring. Die ons zijn voorgegaan en met wie wij ons verbonden voelen. Ik zal nu die kaars van verbinding aansteken. En dan willen we aan het begin van deze dienst samen bidden. We leggen ons leven in Gods handen. Laten we bidden. Liefdevolle God, dank u wel dat wij hier zo samen mogen zijn. Op deze feestelijke morgen. Dat we elkaar mogen ontmoeten, dat wij u mogen ontmoeten. Wij danken voor uw licht, voor uw leven, voor het nieuwe leven dat u geeft aan kinderen. Wij danken u voor de liefde. Wij danken voor al het goede. En ook God bidden wij om alles wat donker en verdrietig en angstig is in deze wereld. Om de oorlog, om de mensen op de vlucht. En wij bidden God om uw geest, om uw vrede. Heer onze God, wij mogen lezen uit de Bijbel, horen naar uw woord. En we bidden om uw Heilige Geest, dat wij uw stem mogen verstaan. Dat wij kunnen voelen hoe u ons nabij bent en ons leven wilt leiden en ons brengen tot uw bestemming van liefde en vrede en recht. Zo bidden wij God om uw zegen over deze dienst. Amen. En dan zijn er ook allemaal kinderen in de kerk. Fijn dat jullie hier zijn vanmorgen. Er is in het lokaal oppas voor de kleine kinderen. En er is kinderkerk voor de wat grotere kinderen. En Akkie die zou meegaan met de kinderen. En er zijn zoveel. Ja, daar is Akkie. Ja, kom maar. Hey, en de kinderen mogen ook allemaal komen. En hier is een lichtje. En jullie mogen een lichtje meenemen. Steken we ook aan de paaskaars. Een lichtje voor in de kinderkerk. En dan hopen we dat jullie het daar heel goed zullen hebben. Ja, kom maar even. Jullie mogen meegaan met Akkie. En misschien wil iemand het lichtje aansteken.
Ja. Ja. Zo. Eerst het lichtje aansteken. Steek deze maar aan. Ja, blaas hem maar uit. Blaas die maar uit. Ja, leg die dan maar neer hoor. Ga je deze meenemen? Ja, hij is zwaar hoor. Hou hem vast. Ja. Dan hopen we dat jullie het heel goed zullen hebben in de kinderkerk. Zien we jullie straks weer terug. Ondertussen zingen wij een lied. Dank u voor deze nieuwe morgen. Oh. Hoort dan nu het woord van de Heer uit Markus 1, vers 1 tot 11. Hier begint het goede nieuws over Jezus Christus, de Zoon van God. In het boek Jesaja staan deze woorden van God. Ik stuur u mijn boodschapper vooruit. Hij moet de weg vrijmaken. Hij roept in de woestijn, opzij voor de Heer. Maak de weg klaar voor de Heer. Die woorden gaan over Johannes de Doper. Hij leefde in de woestijn. Daar zei hij tegen de mensen, begin een nieuw leven en laat je dopen. Dan zal God je zonden vergeven. Alle mensen uit Judea en Jeruzalem kwamen naar Johannes toe. Ze zeiden, we hebben spijt van alles wat we verkeerd gedaan hebben. En Johannes doopte hen in de rivier de Jordaan. Johannes liep in een jas van kameelhaar en hij had een leren riem om. Hij leefde van springhanen en honing. Johannes vertelde de mensen iets bijzonders. Hij zei, na mij komt iemand die veel machtiger is dan ik. Ik ben niet eens goed genoeg om zijn schoenen uit te trekken.
Ik heb jullie gedoopt met water, maar hij zal jullie dopen met de Heilige Geest. In die tijd kwam ook Jezus naar Johannes toe. Jezus kwam uit Nazareth, een plaats in Galilea. Hij werd door Johannes gedoopt in de Jordaan. Zodra Jezus weer uit het water kwam, zag hij dat de hemel openging. Uit de hemel kwam de Geest naar Jezus toe. Hij kwam beneden als een duif. En er klonk een stem uit de hemel. Jij bent mijn geliefde zoon, in jou vind ik vreugde. We zingen een lied als een hert dat verlangt naar water. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Lieve mensen, doopouders en jullie allemaal. Ik bedacht net van, het is vandaag de derde zondag van de 40 dagen. 40 dagen onderweg naar het paasfeest. Dat Jezus opstaat, dat het licht, het nieuwe leven doorbreekt. En deze zondag, die heet de zondag oculi. Dat is het Latijnse woord voor mijn ogen. En dat komt uit de woorden van Psalm 25 uit de Bijbel. Ik houd mijn ogen op de Heer. Nou, en dat zijn hele mooie woorden.
dat wij in alles, in ons hele leven, onze ogen op God gericht mogen houden. Wie is God? Dat grote geheim dat ons leven draagt. En daar mogen wij onze ogen op gericht houden. In alles wat er gebeurt. En jullie, doopouders, jullie hebben verteld toen we deze dienst voorbereiden over wat het dopen van jullie kinderen voor jullie betekent. Jullie willen je kinderen graag hier in de gemeenschap laten zien, laten kennen. En jullie zijn dankbaar en blij met het wonder dat jullie een kind mochten ontvangen. En jullie willen dat ook vieren voor het aangezicht van God en met elkaar als gemeente. Met elkaar zingen, met iedereen erbij. En jullie willen ook graag jullie kinderen het geloof, het vertrouwen meegeven. Iets van grond onder de voeten. Dat je stevig mag wortelen in je bestaan. Iets van structuur, normen en waarden. Dat je een grondhouding krijgt. Dat je op een goede manier kunt leven en samenleven met elkaar. En de doop van jullie kinderen ervaren jullie ook als een start. Van een opvoeding die jullie je kinderen in die richting willen geven. In geloofswoorden gezegd, legt God in ieder mensenkind een eigen bestemming. En jullie willen jullie kinderen ondersteunen om tot die bestemming te komen. Wat is het kostbaar dat er een nieuw mensenkind geboren wordt. En dat je dat mag ontvangen in je gezin. In je samenleven met elkaar en met de mensen om je heen. En wat is het kostbaar dat je daaromheen iets mag ervaren van dat grote geheim. Van liefde en licht en vreugde. Van vertrouwen dat ons leven gedragen wordt. En dat je dat vertrouwen ook mag delen en mag doorgeven aan je kinderen. Dat geheim dat ons leven draagt, dat kun je op allerlei manieren tot uitdrukking brengen. In woorden, in je daden, in beelden, in muziek, in meer of in minder kerkelijke taal. Van dat dragende geheim vertelt ook de Bijbel die wij in de kerk in het midden leggen. En we hebben daar vanmorgen over gelezen. Marcus schrijft in zijn evangelie, hier is het begin van het goede nieuws, van het evangelie van Jezus Christus. En dan vertelt hij eerst over Johannes in de woestijn, die mensen gaat dopen, daar begint het mee. Die doop is een teken van nieuw leven. Mensen gaan kopje onder in de rivier de Jordaan om een nieuw leven te beginnen. En God zal je zonden vergeven, zegt Johannes daarbij. Zonden vergeven, dat is geen zeurderig gepreek over wat er allemaal niet mag en zo. Nee, zonde dat is dat jij die diepste bestemming als je mens zijn kwijtraakt. Dat je de liefde kwijtraakt. Dat je de liefdevolle verbinding kwijtraakt. Die verbinding met jezelf, met God, met dat geheim. De verbinding met mensen en de wereld om je heen. Dat is zonde. En God zal je zonden vergeven, zegt Johannes. De doop is als het ware het teken dat je kopje ondergaat in de liefde van God. En dat je opnieuw in die liefdevolle verbinding wordt gebracht. Met dat diepste in jezelf, met dat geheim van God.
In verbinding met elkaar, in verbinding met de mensen om je heen, met de hele wereld om je heen. In die liefdevolle verbinding. En Johannes doopte met water. Maar hij zegt erbij, straks komt er iemand veel groter dan ik. En die zal jullie dopen met Heilige Geest. En die iemand, dat is Jezus. Zo zegt Marcus. En ook Jezus komt bij Johannes om zich te laten dopen. Daarmee begint zijn levensweg als volwassen persoon. En juist ook hij gaat kopje onder in de liefde van God. Om daarmee ook voor altijd in liefdevolle verbinding met ons te zijn. Met ieder mensenkind. En als Jezus dan daar kopje onder gaat, in de Jordaan, in de liefde van God, dan gaat de hemel open. Alles wordt ruimte voor God. Aanwezigheid van God. En de Heilige Geest van God die daalt neer als een duif op Jezus. De Heilige Geest, adem betekent dat woord eigenlijk. De adem van God daalt neer op Jezus. Zoals bij de schepping de adem van God ingeblazen wordt in de mens. En de mens levend wordt. Met die geest wordt Jezus gedoopt. En met die geest, met die adem wil hij ook ons dopen. Met de adem die werkelijk leven geeft. En als dan die hemel open gaat bij de doop van Jezus, dan klinkt er ook een stem uit de hemel. De stem, het woord van God. Jij bent mijn geliefde kind. In jou vind ik vreugde. Die stem zegt dat tegen Jezus. Maar die stem zegt dat ook tegen iedereen van ons. Jij bent mijn geliefde kind. In jou vind ik vreugde. Dat zegt God tegen ons. Dat is het geheim dat ons leven draagt. En nu mogen wij vandaag 2 kinderen in onze gemeente dopen. Met druppeltjes water, een handjevol beelden wij uit dat ook zij kopje onder mogen gaan in die liefde van God. En we spreken daarmee hun diepste bestemming uit. Dat zij kinderen van God zijn. Kinderen van dat grote geheim van liefde, vreugde en vrede en goedheid. En we spreken ook ons vertrouwen uit. Dat Gods geest zelf hen leven geeft en leiding geeft. En we spreken uit dat wij hen willen ondersteunen op die weg met God. Om tot hun bestemming te komen. En we, dat zijn natuurlijk in de eerste plaats jullie als doopouders. Maar ook wij allemaal die hier vandaag getuigen zijn van deze doop. En geroepen worden om met de kinderen die weg van vertrouwen te gaan. Er is in onze wereld van alles wat dat vertrouwen op de proef stelt. Alles wat de liefde en de vreugde weerspreekt. Alles wat donker en kwaad is. We zien het naderbij komen in de verwoestende oorlog in Oekraïne. Maar we voelen het ook vaak verwoestend dichtbij in de angst en de pijn van ons eigen leven. De strijd en de vragen waar ieder van ons mee te krijgen heeft. En dan toch het vertrouwen bewaren. We zijn midden in die 40 dagen, die tijd op weg naar het paasfeest.
De tijd die ons doet denken aan 40 jaren van Israël in de woestijn. Aan de 40 dagen en de 40 nachten dat Jezus zelf de woestijn ingedreven wordt. Door diezelfde Heilige Geest, meteen na zijn doop. Die dagen in de woestijn zijn een tijd van aanvechting, van op de proef gesteld worden. Het vertrouwen wordt op de proef gesteld. Maar het is ook een tijd waarin de geest, die adem van God, heel dichtbij is. Een tijd waarin het vertrouwen kan groeien en groeien. Het vertrouwen dat onze bestemming het land van belofte is. Een land van liefde en vrede en rechtvaardigheid. Het land van God bij de mensen. Laten wij bidden dat dat vertrouwen ons gegeven mag worden. Aan ieder van ons en onze kinderen. En dat wij altijd opnieuw mogen voelen dat wij kopje ondergegaan zijn in de liefde van God. En dat samen mogen delen. Amen. Wij zingen nu met elkaar een lied. Groot is uw trouw, o Heer. Ja, we zouden het heel fijn vinden als iedereen heel hard meezingt. Mijn stem is niet 100% optimaal vandaag, dus wat ondersteuning is van harte welkom. Thank
Nu gaan we even wachten op het grote moment dat de kinderen terugkomen. En met name natuurlijk ook dat de dopelingen worden binnengebracht. Prachtig. Daar zijn ze dan, de kinderen die we hier vandaag mogen dopen. En fijn ook dat alle kinderen hier weer terug zijn. Welkom terug. Ja, 2 kinderen gaan we vandaag dopen. Aan hun namen verbinden wij de naam van dat grote geheim van liefde en vreugde en vertrouwen. Van God, de Vader die ons leven geschapen heeft en in zijn handen vormt. Van Jezus, de Zoon die ons omgeeft met onvoorwaardelijke liefde. En van de Heilige Geest die ons leven inblaast, die ons vervult met kracht en tot onze bestemming brengt. Wij spreken ons vertrouwen uit dat deze kinderen en wij allen kopje onder mogen gaan in Gods liefde. En dat wij verbonden met God en met elkaar mogen helpen en ondersteunen en altijd die weg van liefde gaan om tot onze bestemming te komen.
En nu wil ik vragen aan de doopouders om te gaan staan. Ik doe even een stapje dichterbij. En ik wil jullie vragen, Sietse en Anne Kruising-Garoon. Verlangen jullie en willen jullie elkaar respecteren in het verlangen dat jullie kind gedoopt wordt? In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Wat is daarop jullie antwoord? Ja. En met welke naam zal jullie kind gedoopt worden? Mieke. Mieke. Mogen deze naam geschreven staan in de palm van Gods hand. En dan wil ik aan jullie vragen. Oswin en Gerbrug van Baar-Roon. Verlangen jullie en willen jullie elkaar respecteren in het verlangen dat jullie kind gedoopt wordt? In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Wat is daarop jullie antwoord? En met welke namen zal jullie kind gedoopt worden? Verre Nicolaas. Mogen deze naam geschreven staan in de palm van Gods hand. Amen. Dan mogen jullie even gaan zitten weer. En dan gaan we luisteren naar een gedicht dat de moeder van Sietse zal lezen. Door het water van de doop wil de Heer je een teken geven. Niet alleen slechts voor vandaag, maar voor je hele leven. Door de doop hoor je bij Hem. Hij wil steeds jouw vader zijn. Hij geeft jou zijn grote liefde, ook al ben je nu nog zo klein. Word je groter en krijg je zorgen? Leg je hand in die van Hem. Hij wil jou de weg steeds wijzen. Luister dus maar naar zijn stem. De stem zegt, kom, vertrouw me maar, waarheen je ook gaat, waarheen je weg ook gaat. Want door je doop mag je steeds weten dat God de Heer je nooit verlaat. Doopouders en jullie allemaal die hier zijn samengekomen rond de doopvond, om getuige te worden van de doop van Mieke en Verre Nicolaas. En jullie eigen doop te gedenken. Zeg en zing tegen alle kwade machten in, wat de kerk beleidt, de eeuwen door. En wend je toe naar Christus en naar het rijk van God dat komt. Wij zingen samen staande onze geloofsbelijdenis. Vader, ik zing een lied van geloof.
Jullie mogen gaan zitten. En dan willen we nu samen het doopgebed bidden voor Mieke en Verre Nicolaas. Laten wij bidden. God, onze Vader, u die groot en ver bent, maar tegelijk zo dicht bij ons. Wij bidden u voor de kinderen in ons midden die vandaag gedoopt worden. Maak in hun leven waar wat wij geloven en wat wij uitdrukken in de dankbaarheid om hun geboorte en het verlangen naar hun doop. Dat u onze God bent en dat wij mensen zijn die u ter harte gaan in alles wat ons overkomt. En wij bidden u, wil Verre Nicolaas en Mieke aanvaarden en bewaren, opgenomen in die wereldwijde gemeenschap van mensen die op weg gaan naar uw toekomst. Laat er in hun leven mensen zijn die hen de weg wijzen, kritisch met hen meedenken en hen bemoedigen bij het zoeken naar u en uw koninkrijk. God, zegen hun oren, dat zij in het roepen van mensen ook uw stem kunnen horen. Zegen hun ogen, dat zij in ieder mens uw gezicht kunnen zien. Zegen hun mond, dat zij woorden van troost leren spreken. Zegen hun handen om liefde te kunnen ontvangen en door te geven. Zegen hun voeten, dat ze mogen dansen van vreugde. Doe hen opgroeien tot mensen die volgeling willen zijn van Jezus Christus. Die voor ons allen samen de weg is gegaan door de diepte heen naar nieuw leven. Amen. Dan wil ik nu vragen of de doopouders naar voren willen komen en de kinderen die wat dichterbij willen komen. Jullie mogen ook al naar voren komen, dan kunnen jullie het goed zien. Een beetje leerstil komen. Even oppassen voor de peerskekers. Kom je maar wat heen hier. En willen er nog kinderen dichtbij komen kijken? Dan mag je hier wel even komen zitten. Ja. Nog meer kinderen? Kom maar kijken. Ga maar lekker hier even zitten, dan kun je het goed zien. Ja. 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 Nog meer kinderen? Ja. Zo. Kom er maar bij. Ja, ja. Zo. Ja. Hé, fijn dat jullie er allemaal zijn. En nu gaan wij 2 kindertjes dopen, hè? Weet je wat we dan gaan doen? Wat gaan we doen als we de kindertjes gaan dopen? Cadeautjes maken. Cadeautjes maken, ja! Dat hebben jullie vast zo net gedaan, hè? Ja, ja, ja. Hé, weet je wat we ook gaan doen? We gaan een beetje water straks op hun hoofdjes doen. En dat is een teken eigenlijk dat ze helemaal in het water mogen gaan. Helemaal kopje onder. Je kunt kopje onder gaan in het water. Maar je kunt ook kopje onder gaan in de liefde van God. Net zoals je voelt hoe jouw papa en mama van jou houden. Dat je ook mag voelen hoeveel God van jou houdt. En altijd bij je is. Nou, dat gaan we nu doen, deze kinderen. En weten jullie ook hoe deze kindjes heten? Hoe heet dit kindje? Verre Nicolaas, hè? Met die naam gaan we hem dopen. Ja, zo is het. Aangenaam, Verre. Ja, zo is het. En weten jullie hoe dat kindje heet? Ja, weet jij het? Mieke. Dat is Mieke, hè? Ja, goed zo, Mieke. Ja.
En nu gaan wij Verre en Mieke dopen. En dan moeten jullie maar goed kijken. Kom jullie eerst. Verre Nicolaas, ik doop jou in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Heere God, schenk hem die gedoopt is in uw naam de gave van uw Heilige Geest, dat hij als kind van het licht mag volgen op de weg van onze Heer Jezus Christus. Verre Nicolaas, God is liefdevol en genadig. Hij blijft geduldig en groot is zijn trouw. Amen. Alles hoort erbij, alles hoort erbij. Ja. Ja, we hebben het bij de doop ook vaak over schoonwassen, hè? Dus het, ja, helemaal mooi. Mieke, ik doop jou in de naam van de Vader, van de Zoon en van de Heilige Geest. Heere God, schenk haar die gedoopt is in uw naam de gave van de Heilige Geest, dat zij als kind van het licht mag leven in de navolging van onze Heer Jezus Christus. Mieke, de Heer zegt: ik ben het licht voor de wereld. Wie mij volgt loopt nooit in de duisternis, maar heeft licht dat leven geeft. Amen. Lieve mensen, ik wil u vragen om allemaal te gaan staan. Ik ben eigenlijk te vroeg. Ja, ik ben even in de war hoor. Maar jullie mogen wel gewoon blijven staan. Dat is ook prima. Ja, want dan gaan we nu kijken hoe de doopkaarsen worden aangestoken. Het licht dat altijd mag schijnen voor deze gedoopte kinderen. Het licht van Christus voor Mieke. En het licht van Christus voor Verre Nicolaas. Zo zijn de namen van deze kinderen nu verenigd met de naam van de drie-enige God. En willen jullie, doopouders, Mieke en Verre Nicolaas ontvangen als een geschenk, als kinderen van God. En je door hun aanwezigheid in jullie leven laten sterken, in je geloof, in je vertrouwen. En willen jullie hen voorgaan op de weg van het goede, de weg die de Heer voor ons is gegaan. Gerbrug en Oswin van Baar, wat is daarop jullie antwoord? Anne en Sietse Kruisinga, wat is daarop jullie antwoord? En nu wil ik aan jullie zeggen, gemeente, draag hen die gedoopt zijn in uw gebeden en ga met hen de weg van het koninkrijk. Welkom, kinderen van God. Welkom in de kerk van Christus, wereldwijd en in ons midden. De vrede van de Heer zij altijd met jullie. En zo mogen wij ook elkaar de vrede van Christus wensen.
We doen nog maar even niet een hand geven, maar je kunt iedereen aankijken en groeten met de vrede van Christus. De vrede van Christus voor jullie. De vrede van Christus voor jullie. En dan gaan we nu met elkaar staande een lied zingen. Verbonden met vader en moeder. Dan mag de gemeente weer gaan zitten. En dan denk ik dat er nog wel iets is van de kinderkerk. Daar komt Akkie. Want wij hoorden net al iets over cadeautjes die bij de doop horen. Ja. Jullie hebben hele mooie dingen gemaakt. Dank je wel, kinderen en Akkie, voor dit mooie cadeau. En namens de gemeente mag ik jullie ook een doopkaart overhandigen als herinnering aan deze dienst, alsjeblieft. We wensen jullie zegen en geluk. En dan mogen ook jullie gaan zitten weer. Voordat wij nu gaan bidden,
willen we iemand gedenken die is overleden in onze kring. Zo dicht zijn leven en sterven verbonden. Maar in alles mogen wij ons weten in de handen van God. Ik wil jullie vragen om te gaan staan. Afgelopen woensdag is overleden Teerke Hoitinga op de leeftijd van 61 jaar. Geboren op 6 september 1960 in Aren, overleden op 16 maart 2022 in Kinsert. Zoon van Frans Hoitinga en Maartje Dijkstra. 36 jaar getrouwd met Geertje Hoitinga de Haan. Vader, schoonvader en paken van Marijke en Tseert, Ilse, Jordi en Enzo, Witske en Tines. De dankdienst voor zijn leven is op dinsdag 22 maart om 2:30 in Andringastaten, in Marsum. Een gelegenheid tot condoleren vanaf 2:00 ook daar. Boven de rouwbrief staat: loslitten in uw libben, vasthouden in uw het. Zo willen we een moment stil zijn en Teerke Hoitinga gedenken voor Gods aangezicht en bidden om liefde en troost voor zijn naasten. Amen. Jullie mogen gaan zitten. Dan willen we nu samen danken en bidden. En ik wil vragen of iemand nog iets speciaal wil noemen voor de dankgebed, voor de voorbeden. Natuurlijk danken we voor jullie. Zullen we samen danken en bidden. Dank u wel, God, dat wij zo dit feest mogen vieren en uw liefde mogen ontvangen en voelen. En dat wij zo ons geborgen mogen weten op de weg die u ons wijst. Zo danken wij voor Mieke en Verre Nicolaas. En wij bidden om uw zegen over hun leven, over de ouders. Heer, dat zij samen uw weg mogen gaan. Wij bidden voor alle kinderen in ons midden, voor alle kinderen en jongeren in deze wereld. Dat zij mogen wortelen in liefde en vrede en vertrouwen. Uw toekomst tegemoet. Wij bidden voor alle mensen die moeilijke dagen doormaken. Wij denken aan de familie van Teerke Hoitinga. En alle mensen die leven met verdriet en gemis. En wij bidden God om uw liefde, uw troost. Wij bidden, Heer, voor de mensen in Oekraïne. Voor alle mensen op de vlucht en bang en getroffen door geweld en dreiging, oorlog. Heer, wij bidden, laat er vrede zijn. Keer de harten van mensen om. En zo bidden wij ook voor alle plekken waar mensen in strijd moeten leven en bang zijn. Heer, laat uw licht schijnen. En help ons om uw licht uit te dragen in deze wereld. In Jezus' naam. Amen. En wij zingen nu met elkaar het gebed dat Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader die in de hemelen zijt. Amen.
gehouden wordt, zou Griet iets vertellen over het doel van de diaconiecollecte. De diaconiecollecte is de eerste collecte, hè? Voor de kerk is de tweede collecte. Een betere toekomst voor straatkinderen in Yogyakarta, Indonesië. Anis uit Yogyakarta op het Indonesische eiland Java woont op straat. Ik was een gewoon kind met een thuis en een fijn gezin, vertelt zij. Maar alles veranderde toen mijn vader ons huis moest verkopen vanwege schokschulden. Om geld te verdienen moesten we op straat gaan zingen. Ik kon niet meer naar school. In Yogyakarta wonen veel kinderen net als Anis op straat. Medewerkers van de organisatie Dreamhouse zoeken kinderen op straat op en bouwen vriendschap en vertrouwen op via sport, spel en muziek. Kinderen kunnen overdag terecht in 4 inloophuizen. Voor kinderen die de straat definitief willen verlaten, is er een opvanghuis. Ook regelen ze dat de kinderen weer naar school kunnen. Vrijwilligers helpen de kinderen bij het leren. Dreamhouse doet ook aan preventie. Ze probeert te voorkomen dat de kinderen op straat belanden. Onder andere door ouders te helpen hun gezin financieel te onderhouden. Ondersteunt u dit belangrijke werk met uw gift aan de collecte? Dan is nu dus de collecte de eerste voor de diaconie, voor dit doel, de tweede voor de kerk. Ondertussen luisteren wij naar een lied, You'll Be in My Heart.
met elkaar ons slotlied zingen. God van licht. En ook bij dit lied mag weer volop meegezongen worden. refrein, dat klinkt heel goed. Wij zijn bijna aan het einde gekomen van deze dienst. Fijn dat jullie hier allemaal waren om dit feest voor God samen te vieren.
Jullie zijn ook hartelijk welkom om nog koffie te drinken straks in het Ierpenhoes. Wie hier misschien niet helemaal bekend is, gewoon een eindje door het dorp lopen die kant op. En de menigte volgen, dan komt u er vanzelf. Welkom. Ja, en dan mogen wij gaan straks allemaal naar ons eigen plekje weer in deze wereld. En wij mogen het licht, het vertrouwen met ons meedragen en met de kinderen. En de zegen van God, de goede woorden van God, om ook tot zegen te zijn voor de mensen om ons heen. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie allen. Amen.